Ja, hallo. Dag beste mensen, welkom op de laatste dag van onze vakantie. We nemen jullie vandaag mee in een kasteel waar wij gaan kijken hoe het eigenlijk is gegaan vroeger. Ja, dat is kasteel in Nuremberg. Nuremberg, yes, Nuremberg. En dat is oud kasteel. We hebben gisteren tijdens de treinrit gehoord. Dat is van 1050 opgestaan. Dus het is mooi mooi oude gebouw. En later, we gaan toch wat anders zien, wat nieuwere historie, geschiedenis van de Tweede Oorlog. Dat is ook zwarte kaarten van onze tijden. De nazi-partij en ja, alles kan hier toch mooi zien. Ja. En dat doen we later. Hè? Ja, zeker weten. Dus gaan wij een mooie trip op middag. Maar nu gaan wij voor jullie iets mooiste bezoeken. Dus die kasteel.
Hallo. Dag beste mensen, we hebben jullie zo meegenomen. Kijk hier in het kasteel. Ik heb vanwege mijn gezondheid niet alles kunnen laten zien, maar Dominique heeft u veel dingen kunnen laten zien. En dat kunt u straks eens terugzien op de foto's en de video. Ja, natuurlijk ook. We hebben een drone-opname voor jullie gedaan. Ja. En dan luisteren jullie. Commandame van de dienst. Ja, maar jullie kunnen hier geen drone maken. Dat is verboden zone. Ja, sorry, weet ik niet, ik ga niet doen. Maar we hebben al gemaakt. Dus hebben jullie ook drone-opnames Ja, ja. van deze locatie, prachtig van boven. En ja, kasteel met deze prachtig uitzicht. We bedanken jullie dat jullie met ons waren. En jullie moeten niet vergeten alleen maar om subscription, Delen. like en commentaar voor meer uitbreiden van deze video. Vanaf nu Ja. sluiten wij vandaag af en gaan we straks weer verder terugzien. Ja, Tot Jo. ziens. Doei.